ontdoen. Huub Stapel die zag daar een voorstelling in en die entte dat op zijn eigen familie. Het gezin van mijn jeugd werd geschraagd door 2 pijlers. Liefde en geldgebrek. Ik herinner me nog heel goed, ik was een jaar of 11, dat er kermis in het dorp was. En de kermis begon 's woensdagsmiddags om 2:30. En mijn moeder stopte mij een zorgvuldig uitgespaarde gulden in mijn hand. En ik zat daarmee in de keukentafel en de gulden brandde in mijn hand. En toen liep pa langs en die stopte daar 2,50 gulden bij, stiekem. Zonder dat mijn moeder het zag. Nou, dat lijkt me een hele liefdevolle daad. En toen stond ik in het halletje, zo gaat het verder, mijn laarsjes aan te trekken. En toen hoorde ik mijn moeder tegen mijn vader zeggen in de keuken... dat moest je niet doen, Jo. Oh. Dat moet je niet doen, want dan horen we het eind van de mond niet. Oh, dus ze had het wel gezien. Dus de zwaarte daarvan ontgaat je natuurlijk volledig als kind. Je voelt 3,50 gulden. De rups je kostte zak toen een branden. dubbeltje en de Ja. botsauto's 15 cent. Dat voel je branden. Je hoort verderop het geluid van de kermis en je denkt, weg. Ja. Maar hoe kwam je op het idee om een voorstelling over familie en dan je eigen familie Nou, te omdat maken? ik ik heb een hele bijzondere pap en mam gehad... die helemaal geen cent te makken hadden. En ons toch alle 6 dat hebben laten worden wat we wilden worden. Ik bedoel, Daar ontzettend hun best voor hebben gedaan. onderwijzeres, mijn zus is onderwijzeres geworden. Mijn oudste broer is socioloog, historicus, Ruud. Hij voedt zijn kinderen op. Ik naar het toneel. Mijn jongste broer is declarant. En dit ben ik allemaal zelf. Ja. En dit is geënt op een oude familiefoto van mijn moeder. Die werd geboren in 1912. Ja, en mijn moeder was de jongste en die mocht als enige studeren. Die mocht als enige onderwijzeres worden. En mijn moeder kende 100 gedichten uit haar hoofd. Die zei ze onder het koken. Ja. En pap die leerde ons meerstemmig zingen. Ja. En mijn neefje David Stapel, die speelt nu basgitaar in de voorstelling. Dat is een halve Hollestelle van David Hollestelle. Ja, Mijn ja. oudste broer is met Ineke getrouwd. En Cor Mutsers heb ik altijd een van de beste gitaristen van Nederland gevonden. Die speelt prachtig gitaar. En we zingen dus ook een beetje ter meerdere ere glorie van papa en mam. Meerstemmig. Maar deze neef David, die Ja. daar op het toneel staat... die wordt ook wel regelmatig genoemd. En ben je dan niet bang dat daar allemaal narigheid van komt in de familie? Of, Nee. Zijn overgrootvader David Stapel kwam 250 jaar geleden uit Mecklenburg, uit Duitsland, naar Nederland om hier werk te vinden. En toen pap in de oorlog in het werkkamp werd gestopt, toen was eigenlijk de cirkel rond. Maar jij, in verborgen verleden kwam jij nog wel ineens verrassend achter Ja, het dat mag feit... je wel zeggen, ja. Ik ontdekte dat pap lid... Nou ja, je gaat ergens naartoe. Je weet niet waar je naartoe gaat. Maar dus dit toetst maar in Den Haag. Althans, de regisseur zat naast mij en de cameraman achterin. En die toetste in Den Haag. En ik had geen idee. Ik denk, Den Haag, wat zou daar toch? En op een zeker moment loop je het Nationaal Archief binnen. Dan denk je, oké, daar staan wij allemaal, maar met naam. En als er niks aan de hand is in je familie, dan staat er alleen je naam. Ja. En dan valt zo'n dossier op tafel en die mevrouw slaat het open. En ik zie meteen de NSB, het teken, de driehoek van de NSB. En ik zie meteen daaronder dat bijna kalligrafische handschrift van mijn vader. Wat ik uit duizenden herken. En ik dacht, dit gaat niet waar zijn. Het gaat nou niet gebeuren dat pap 10 onderduikers heeft verraden. Of ik heb nog nooit zoveel gehuild als vorig jaar. maar dat was niet zo. Hij was gewoon... En dat was, hij heeft iets ongelooflijks gedaan. Hij was verliefd geworden op een meisje. En haar vader was de baas van de NSB in Groesbeek. En dat ging uit. Weten we niet waarom. En toen is hij in Weert terechtgekomen. En toen zat hij bij een familie in huis waarvan de vader baas was van het Nationaal Verzet afdeling Limburg. Toen heeft hij zijn NSB-verleden bekend. En toen is hij bij het verzet gegaan. Ja. Pa is 7 keer ontsnapt. Er is op hem geschoten. Hij heeft zelf geschoten. Hij heeft treinen laten ontsporen. Het is een verhaal. Wij hebben tegen elkaar gezegd, het is een wonder dat wij er zijn. En Jan Beuving, cabaretier, die heeft misschien wel tientallen uren met me gesproken. En mijn oudste broer zei, het is net of Jan... En hij heeft ook de liedjes gemaakt, prachtige, allemaal Annie M. G. Schmid prijsliedjes. Het is net of Jan 40 jaar bij ons in huis heeft gewoond. Ja. Lisbeth Kooltoft heeft een schitterende regie gemaakt. En je ziet hier iets van de achtergrond. Ja. Het decor is van Riek Zwarte. En de foto die je ziet is bewerkt. Maar mijn vader kwam hier uit het werkkamp en woog nog 39 kilo. Ach, ja. Maar je hebt het ook in de voorstelling over je oom Harry. Kan je die een klein beetje nadoen misschien?
Oma Harry die had een kunstgebit. En die sprak natuurlijk Limburgs eigenlijk. Maar dat kan ik niet doen, want dan, dat is niet... Maar oma Harry zoende alle vrouwen in de familie zo dicht bij de mond... dat niet viel te determineren of het nou links, rechts, links was... of rechts, links, rechts. En die spuugde en zijn gebit kwam af en toe zo naar voren. Dat was een hele vieze man die op de dag dat mijn tante Bertha doodging... hij was aangetrouwd... in de klerenkast van tante Bertha dook... en daar al haar juwelen heeft gestolen. En die vervolgens heeft gegeven aan Pietje van de Bosserweg in Maastricht. Dus ik hoop dat hij nu zit te kijken... en dat hij dan even spijt heeft van die dievenstreek. En wie is van oma Pietje? Harry. Wie is die Pietje? Dat was een vriend. Een buurjongetje die het hele huis heeft geërfd ook. Want daarna wilde mijn moeder... Mijn oom Harry en zijn vrouw tante Jet... wat een zuster was van mijn vader, nooit meer zien. Nee, Ja, dat snap ik heel goed. Ja, we moeten het gesprek afronden ook omdat we weten... dat jij regelmatig naar de wc moet. Je hebt tot Ja. je 50ste geloof ik in bed geplast. Dat komt ook in de voorstelling. daarvan. Dus ja, Het schijnt een grote schaamte te zijn voor mannen. Het is wel een geestig. Ik heb Nou, ik vind 50 ook best vanwege een genetische afwijking... ik maakte geen antidiuretisch hormoon, Valentin weet dat, aan... pieste ik vanaf mijn jongste zijn in bed tot op mijn bijna 50ste. En toen zat ik te eten met een uroloog, Ernest Weil. En die zei, er is een pilletje. En het heet, zo laat. Desmopressine zit daarin, werkzaam bestanddeel. En het pilletje heet Minderin. Vanaf morgen kun jij gewoon 1 keer per nacht naar de wc. Ja, En vanaf mijn 50ste ging ik maar 1 keer per nacht. Maar dat is toch echt wel heel, dit is echt wel heel vervelend. Honderden reacties van allemaal mannen die zich kapot schaamden. Nee, maar ook met dates en zo. Van 16. Ja. Want je hersenen krijgen geen signaal vanuit de blaas dat Dit die zit vol zit. Allemaal in de voorstelling. Doe er uw voordeel mee. Ja, hij gaat in première, alleen familie, zondag. En is daarna te zien door het hele land. Ja. Dankjewel. Graag gedaan.